Goedemiddag. Goeiedag. Goedendag. Ja, dat had je me vanmorgen ook al gezien met een loekje op een bank. Oh joh. Ja, neven de tijger. Ja, dat kan goed joh. Is het gelukt vandaag? Is het geluk vandaag? Ja. Wat wordt geluk zin? Ja, met een dag plukken. Wie met? Met een dag plukken. Oh, dit plakt de dag. Ja. Ja. Ja, dat doen we. Proberen weer een dag te doen. Hè. En hoe zit het er vandaag? Hoe het tot nog toe? Vandaag zonnig en dat willen we nog meer. Hè. Ja. Alleen gaat zweten nu. Hè. Ja, Te hel gewerkt denk ik. de tuin is onder constructie. Nou, net de vierder gaat leeg gooien. Dus en dat moet af en toe hè, als het te vol wordt. Met Met plantje en alles kan er wel tegen. De zomer springt het wel weer goed. Hè. zit er ook vis in? Daar zit je ook vis in, ja. Ja, het is nu troebel, hè, dus met het werken erin, dus er is dus niks. Ja. En wie is degene met de humor die er kabouters zit neergezet en een klein deurtje? Ja, dat heb ik ook eens een keer bedacht. Ik ga dat dus eens gezien op vakantie. Ik dacht, och, dat is wel eens leuk. Zeker omdat ze hier vlak bij de school zit, ze kunnen langskomen. Oh, dat vinden de kinderen leuk. En kijken ze, Ja. kijk toch, en dat is altijd wel leuk om te zien. Hè. Ja. En dan stiert er nog ja wat is het? Een mevrouw met een bloemenkleedje En aan. moeder die steeds gaat in de struik te kijken, ja. Van een achterkantje. Dat zien allemaal bedenkseltjes van die. Bedingseltjes, ja, dat is een store, het insectenhotel en zo. Hè. Beetje hobby. Ja, leuk. Ja, Aardigheid aan de hof. zo is dat. En wat vindt de rest ervan, van het gezin? Moeder vindt je het ook goed, ja. Ja? Ja, die liet me geweren doen. Ja. En vanmorgen wordt ze werken? Nee, vanmorgen was ik even, ik zit bij het UWV op het moment en daar was ik even her. En zo blijven we van alles het iedere dag wel gaan doen. Ja. Je zit bij het UWV, Ja. want? Ben, De bus even niet aan het werk. Even neer aan het werk, ja. Ja. En wat voor reden heet dat? Oh, daar hoef ik niet zo over te breien, maar een beetje fout gegaan op het werk bij mijn vorige werkgever. En ik begreep hem niet en hij denk ook mij niet en dan gaat het fout. Hè. Nou ja, hij is zo mooi samengevat. En Ja. dat gebeurt soms wel eens. Ja. Maar dat betekent wel dat ze andere dingen moest verzinnen. Ja, maar we zijn bezig. Ik heb toevallig deze week bericht gekregen dat ik hier tegenover kan gaan werken. Serieus? Op een basisschool, joh, Nee. als conciërge. Dus Nee. toch ook een beetje vrijwillig hier in eerste instantie beginnen. Dus, Oké, dat is vrijwilligerswerk ja, dan. ja. Ja, in Maar- eerste instantie wel, joh. Kijken wel wat het gaat leren. Maar Nou, dat is wel leuk, ja. ja, superleuk. Ja. En dan ben ik nog vrijwillig bezig op een zorgboerderie in Lijveren, dorpje verderop. Met autistische jongeren, ook heel leuk. Dus we zijn eigenlijk de dingen aan het doen wat ik zelf leuk vind. Joh. En, Ja, dat bevalt goed. nou ja, kijk, als ze dan in een bepaalde situatie terecht is gekomen, dan is het wel zo leuk als ze dingen bij de hand heeft, Ja. wordt ze die energie weer Ja. uit kan halen. En dat is het belangrijkste, joh. Hè? Dat proberen we te doen op vandaag. En de hoofd gaan namen of wat te nemen van bedrijven, liever niet zelfs. Nee. Maar wat is die beroep? Nou, ik heb 23 jaar in de bouw gezeten en toen ben ik van het bouwbedrijf naar een transportbedrijf gegaan. En zo ben ik eigenlijk een mannetje van alles. Oké. Ik heb op de bouw van alles gedaan. Ik heb op transportbedrijven op allerlei wagens gezeten. Meestal wel de kraanauto. Dus ja. Maar dat is dan wel handig als conciërge, Ja, met de bouwachtergrond komt dat heel goed van passen. manusje van alles. Ja, Hè? ja. Goh. Hey, Ja. en die zorgboerderij, wie is er door terecht gekomen? Via een vriendin van ons. En zodoende doen ze een keer van, hey, best toch aan de gang, kan ik eens contact opnemen met de jong. En toen ben ik daar gegaan en hij zei, oh kom gewoon aan de smerderijen en ben ik blijven hangen. En dan doe je al binnen 2 jaar. Joh. En is er ook een soort van manusje van alles? Oog, joh, dat doen we ook van alles. Joh. Ja. En dat zien jongeren Jongeren, joh. met een verstandelijke beperking? Nee, met mij is licht autistische achtergrond. Oké. Maar
wonen door een beetje met beschermd wonen. En sommigen wonen thuis, sommigen wonen beschermd of in een woongroep. En die komen door dan een dagbesteding doen. Ja. En vervult ze ook een rol in die dagbesteding? Giet ze ook met die... Nou, het zijn begeleiders die daar met doen, maar ik doe wel de begeleiders met ondersteunen. Joh. En dat kan van alles zijn. We zijn nu op het moment een overkapping aan het maken en sponies verzorgen. En appartement hebben we gebouwd voor een jong. Dat is nu weer eraf dat er zelfstandig kan wonen. En allemaal die dingetjes. Joh. Zelfstandig, maar wel beschermd. Ja, ja. Inderdaad. Ja, mooi toch? Hartstikke leuk. Als ze door die stierenke aan kunnen bijdragen. Ja, en er is een camperplaats bij en dat is ook fijn. Dan komen even goed altijd, zeker in de zomer, gaat mensen. En daar heb je een terras met soep en alles. Hoi. Ah. En ja, dan doen we ook regelen en alles. Dus van leuk. alles wat. Leuk. Ja. Nou, daar doet de vrouw mij ook met helpen en assisteren met dat terras staan en zo. Dus nee, dat is leuk, leuke dingen. Oké. Proberen weer een beetje energie te krijgen. Ja. Zodat ze het schip weer een beetje kan draaien. Dat proberen we. Hè? Ja. Goh. Hey, en de vrouw, Restino? De vrouw die is achter aan het knutselen, die knutselt Ger. En die heeft straks ovendienst, dus die is nog even lekker dingetjes aan het doen. Ovendienst, die is in de zorg? Ja, die werkt in de zorg, ja. Oké. Ja. Nou ja, dan heeft hij denk ik toch ook wel een goede kiek op, laat dat zo zeggen. Ja, die kunnen ook eens af en toe doorheen en eens kijken wie en wat ik allemaal doe aan het spoor. En waar werkt ze mee? Ze werkt met demente ouderen. Oké. Ja. Ze heeft een zorggroep, een woongroepje dan met verschillende mensen. Waar ze dagactiviteiten met uit. En dan doet ze ook nog het muziekwaterbedtherapie. Muziekwaterbedtherapie? Ja, een heel lang woord, joh, maar dat heeft te maken met een muziekwaterbed. En dan komen trillingen van ondergoed. Ik weet niet of je er ooit van gehuurd hebt. Nee. Maar is dat rustgevend? Ja, eigenlijk ontspanning, maar dat kan ook helpen tegen kwaaltjes of klachten. Ja, door de trillingen van de muziek in het water krijg je op een gegeven moment trillingen. Ja. Boeiend? Ja, dat is een heel boeiend verhaal, joh. Dat is ook heel interessant. Heb ik nog gezien op de kei dat je ook nog kinderen hebt? Ja. We hebben een zoon die is op het moment geëmigreerd naar Portugal. Die is 2 maanden geleden vertrokken. Hij hier werk en die heeft alles opgezaagd en hij denkt van ik ga mijn avontuur eens een boeteland zoeken. Ja. En de andere zoon die is helaas 7 jaar geleden ontvallen. Ja, hoe moet ik dat zeggen? Ja, dat is eigenlijk uit het leven gestapt. Ja, dus dat was een hele heftige tijd en dat is het nog wel. Ja. Dus, ja, wie moest er door mee omgaan als ouders zien? Ja, wie moest er dan mee omgaan. Ja. Ja, dat is altijd moeilijk. Ja. Het gaat goed met die, maar het gaat ook met die dat het zwaar is en minder goed gaat. We slaan er ons doorheen. En door met ook dat we zeggen van pluk de dag. Ja, nou kan ik me er al iets meer bij voorstellen. Want we komen heel veel huis tegen in Limburg. Waar carpe diem of pluk een dag op stiert. Maar soms is er misschien ook niet zo heel lang over nagedacht. Maar vinden mensen dat gewoon leuk. Maar ja, dit krijgt nou in één keer een stuk meer betekenis. Je krijgt het wel betekenis, joh. Ja, daar hebben we toch wel. Dat proberen we in ieder geval ook. En ook onze oudste zoon die dan naar Portugal is. Ja, die probeert ze dan te steunen en dan moet ze hem ook helpen. En dat er die dromen kan warm kan maken. Ja. Maar was dat niet wel een dingetje voor oog? Dat nou ook de tweede zoon uit beeld verdwijnt? Ja, dat is in het begin dachten we dat wel, joh, maar dan moest het toch wel weer. We hebben hem nog hè, en we kunnen er rijden eventueel en dat is dan wel fijner. Dus, en je hebt elkaar, hè? En we hebben elkaar en dat is ook heel fijn, hè, want dat wordt alleen maar sterker. Hè. Je gaat ook dikker hangen verholen, maar bij ons is het gelukkig wel sterker geworden. Ik denk altijd maar, de kent 2 kanten op gewoon. Ja. De kent ze uit elkaar groeien en de kent ze naar elkaar toe groeien. Nog verder. Ja.
Ik weet niet wie hecht dat je doveur al wordt. Ik neem Ja, aan dat het Free, hè? was altijd een fijn gezinnetje. We deden overal met, ook de zoon inderdaad hoe ze ontvallen is. Was overal bij en daarom was het ook zo cru dat het in een keer plotseling gebeurde zonder aanwijzing. Ja. Dat was bij de carnavalsvereniging, was bij de chatterie, of bij de voetbalclub en bij de tennisclub. En Je hebt helemaal niks aan zien komen? Nee. Heeft er nog iets achtergelaten? Dat was joh. De dag dat het gebeurde had er zijn vriendinnetje een brief gegeven. En wij hebben een brief gekregen, dat zo in zijn tas wie ze hem gevonden hebben. Ja. Heb je daar nog wel wat antwoorden uit kunnen halen? Ja, op zich wel, maar ja, hebben ze altijd vragen. Hè. Dus dingen is altijd van, hebben we dit, hebben we dat. En eerst ga je het bij zichzelf zoeken. Ja, lang ga je toch denken van, ja, het ligt niet aan ons, het ligt toch ook wel, het heeft bij hem gezeten. Ja. En als we het eigenlijk weten, hebben we hem natuurlijk geholpen, maar het niet zo mogen zijn. Mm. Ja. Dus. Hey, probeer zoveel mogelijk dagen te plukken. Ja, dat proberen we. En als ik dat zo huur, dan ben je wel op de goede weg. Met de dingen die ze nou altijd niet vrijwillig aan doen is. Ja. En hier is doen. Ja, geeft weer hopelijk weer nieuwe energie.